Goedendag, u kijkt naar de weersverwachting van Weerplazen.nl. Op de satellietfoto van vanochtend kwart voor tien zien we dat er nog veel bewolking boven Noord-Nederland lag. Dat was laaghangende bewolking, die was erg hardnekkig, duurde enige tijd voordat die oploste. Maar smiddags ging uiteindelijk ook daar de zon schijnen. Verder veel bewolking boven Frankrijk en ook een beetje boven België. En als we de satellietbeelden in beweging zetten, dan zien we die wolken boven Noord-Nederland oplossen en die wolken vanuit Frankrijk en België langzaam onze kant opkomen. In die bewolking boven Frankrijk en België, vooral in dit gebied, daar gaan stevige buien ontstaan. Niet elke bui gaat ons bereiken, maar een paar buien wel. Die trekken in de namiddag en avond het zuiden van het land binnen. En daar moeten we dus rekening houden met een enkele bui. Dan kan het ook bij onweren en ook weer hagelen. Maar zo grootschalig als het gisteren was, zal het vanavond niet zijn. Het zijn meer losse buien. De buitrekken langzaam noordwaarts, lossen ook geleidelijk op. Dus in Zuid-Holland en Utrecht, en bijvoorbeeld in de B-tour kan vanavond wel een enkele bui vallen. Maar al te veel zal het niet mogen zijn. In de rest van het land verwacht ik vanavond gewoon droog weer. Temperaturen zijn aan het begin van de avond nog boven de 20 graden, en na een uur of negen zien we deze temperaturen 17 tot 19 graden. Tijdens de koning in de nacht trekken de buitjes langzaam verder naar het noorden. Hier en daar dus nog een buitje. Op de meeste plaatsen is het droog. En iedereen die de koningsnacht gaat vieren, die heeft hoge temperaturen voor de tijd van het jaar. Maxima van 15 graden zijn normaal, maar om middernacht is het op veel plaatsen nog 15 graden. Aan het einde van de nacht pas een graad of 10. Morgen dan, Koningsdag, beginnen we met wat wolkenvelden, maar die lossen vrij snel in de loop van de ochtend op en daarna hebben we een groot deel van het land zonnige perioden. Er staat weinig wind, de temperatuur loopt op naar 18 tot 20 graden, dus voor een groot deel van het land is het morgen heerlijk weer tot ongeveer een uur of vier is middags. In het noorden en noordoosten is er meer bewolking, daar kan s ochtends al een buitje vallen. In de loop van de middag, met het oplopen van de temperatuur tot 20 graden, kunnen de buien wat pittiger worden in Groningen en Drenthe. Misschien zelfs een klap onweer. En ook in de rest van het land geldt dat nadat het ongeveer vier uur is geweest, er een, een, een ja, groeiende kans is op buien. Waarschijnlijk niet met onweer, maar houd de lucht wel in de gaten, zo tegen en in de avonduren. Er kan dan her en der toch even wat regen vallen. De meivakantie begint ook morgen en uh, veel mensen trekken erop uit. Dus daarom even een blik op Europa. Morgen is het zeer zonnig weer in een groot deel van Noord- en Oost-Europa. Heeft te maken met een hoge drukgebied. Dat uh, ligt hier ongeveer, zorgt voor hele rustige omstandigheden. Een lage drukgebied ligt juist boven de oceaan in deze regio. En een tweede lage drukgebied ligt in die regio, in de buurt van Griekenland en Turkije. En daar is het dan ook vooral wisselvallig weer. Maar in het zuiden van Portugal en Spanje, daar valt het met de regen mee. Daar blijft het zelfs droog Er zijn er flinke zonnige perioden. Nog even vooruitkijken naar komende week. Ook in de Alpen is het wisselvallig weer. Later in de week wordt het daar flink kouder. Gaat het zelfs tot in de dalen sneeuwen. Dus als u die kant op gaat, neem dan ook de winterkleren mee. In Nederland hebben we de winterkleren de komende dagen zeker niet nodig. Zondag is het wel wisselvallig weer, in de ochtend nog wat zon, daarna veel bewolking, af en toe regen, temperaturen van 16 tot 18 graden. Maandag en dinsdag is het grotendeels droog, loopt de temperatuur op naar 20 graden. En vanaf woensdag gaat het kwik ook bij ons dalen. We hebben geen wintersomstandigheden, maar vrijdag zou het zomaar eens maximaal 12 graden kunnen zijn. Ik wens u een prettige koningsdag en graag tot de volgende keer. Ik ben Michiel Severin. Van Weerplaza. plaza.